De derde dinsdag van september is natuurlijk Prinsjesdag. En hoe kunnen ze de dag beter vieren dan in onze hoofdstad zelf. Hè? Niet de hoofdstad, maar de hoofdstad. Den Haag. Hier zit de regering en hier komt ze dadelijk die gouden koets voorbij. En gaan we hier binnen luisteren naar de troonrede. Dat gebeurt allemaal in Den Haag. En we dachten met TV11 laten we daar ook eens gaan kijken. En dat heeft er vooral mee te maken dat er straks 75 Limburgers gaat bijzonders gaan doen. Laten we eens gaan kijken waar Ton en Fons zijn, want die staan op een andere plek in de stad. Waar staat Geer ergens? Verstaan in Den Haag. We zijn niet onderweg verloren hier kijken. Staan vandaag. Fons, wat gaan we doen, jong? Ja, we gaan vandaag is Prinsjesdag. En we gaan eens kijken hoe die traditie in Nederland, die mooie traditie in Nederland, hoe dat uitziet. Ik heb al net even gestaan. Er staan van allerlei prachtige harmonieën, trommelkorpsen, bands en noem maar op. Het is een geweldige sfeer in de stad. En we gaan even helemaal dichtbij kijken. En we gaan straks even zelfs de Kamergebouw in. En dan gaan we met z'n allen, met Martijn van Helvert, het Limburgs volkslied zingen. Daar komen we nog even op terug straks. Nou, je ziet het, beste kijkers. Je gaat het allemaal beleven vanmiddag hier. Samen met Fons en met mij. TV11 in Den Haag. Fons weet eigenlijk wie dat komt, dat de regering eigenlijk in Den Haag zit. Nou, ze zeggen dat dat woord, omdat we in Nederland ontstonden is rond 1648 in principe. Den Haag veel oranje gezinder wordt als Amsterdam. Hier woonde ook de koningin, de koningprins, hier worden de vorsten en hier wordt te doen. En zo is er vandaag de dag nog hoe oranje gezind dat Den Haag is. Fantastisch. Ja, dat zullen we dadelijk gaan beleven, denk ik. Nou, ik kan het al zeer niet ondergeren. En ik zal je bijvoorbeeld zeggen, ik zelf ben ook een van die. Let even op. En typisch aan verkoord heeft één vleksje, hè? Zuinig. Ja, voor ons een rie van auto's, hè, jong. Dat zijn allemaal diplomaten, hè? CD. Die zijn ook vrij van boetes enzovoort. Dat is, zo gaat het voor ons in. Ja, maar wie zijn toch diplomaten van Limburg? Als we bij TV11 aan de bak moesten, dan moesten we wel heel diplomatisch zijn. Want TV11 houdt het gezellig en houdt het leuk. En daarom zijn we ook eigenlijk ook wel diplomaten. Wij betalen de boetes zelf. Bij TV11 betalen ze de boetes zelf. Als je een goede advocaat hebt, zo ze die niet te betalen. Fons, wat is het hier toch druk? Ja, we zijn hier op de hoek van, als je achter de hoek omgeeft, dan komen ze bij het Paleis Noordeinde. En we door het vertrukt de koets. En daardoor komen ze straks ook weer terug. Dus iedereen wil dat zien en meemaken. Overigens, wat ze nog steeds hier op de hoek, dat is een Indonesisch restaurant. Dat is politiek nog wel interessant, want het Rutte en de zijnen hebben daar zeg maar, vergaderd over het regeerakkoord. Hè. Dat is in een Indonesisch restaurant tot stand gekomen. Oh, daar is soms een beetje zo'n donker tintje. Ja, maar ook zo'n pittig karakter. Oh, ja. Maar Fons, ik dacht dat hij in Soesdijk zat. Nee, die zitten op Noordeinde wonen die toch. Wonen die daar? Dat is toch niet de officiële ding in Soesdijk, kom. Oh, zo, ja, dat weet ik toch niet. Ik vraag het toch. Het was dus zo koningsgezind. Ik verwacht van dit dat ze dat allemaal weten. Dat klopt, dat had ik moeten weten. Ze hebben een eigen woning in Wassenaar en formeel is het paleis van koning Alexander is daar. Noordeinde. Het werkpaleis. Het werkpaleis. Nou, dan ben ik weer op de jeugd. Mag ik je iets vragen? Ja hoor. Waarom heb je de ladder bij? Ja, anders ziet Bito niks.
En Bitou is uit Eritrea gekomen om naar de koning en de koningin te kijken. Ik zie dat ze wel een mooie route op heeft. En ze heeft een hele mooie. Haagse motor overgenomen. U ook? Kijk eens naar Bitou. Die is mooi. Bitou is net 2 geworden. En ze woont sinds een half jaar in Nederland. Sinds een half jaar hier in Nederland dus en dan leert ze gelijk de koning en de koningin. Ja, precies. Dat is wel mooi. Ja, heel mooi. Ze gaat ervan genieten. Even zwaaien, Bitou. Limburg in actie. Jazeker. Hoe kom ik er vanaf? Vandaag. Van echt? Ja. Wees jurig. Daar. Ja, kom daar zin. Dan moeten we wel even zingen. Of niet? Ja, dat wordt gedaan in de trein. Ja? Nog wel een keer van we hebben de koning. Dat kent u. Ja, lang zal die leven, hè? Of oranje boven of wat dat Zeg, wordt. en hier ook niet, TVL. Ja, altijd. We ja. zien hoe het te doen is. Wisten dat die van echt hier waren, dus die dacht zo van motten erin. Maar hou je van de sfeer, ja. Daar zeuken de feestjes op. Dus je hebt een echte keurlijke gedachte. Ja, zeker. Echt waar, zie je. Ja. Eigenlijk omdat oud, ja. Dat is een verjaardagsfeest. Ja, veer kom maar van nieuwsgierigheid. Van kom ik kijken of er de berg nog heeft. Oh ja. Ja. Ja, zeker. Ja, hot item, hè. Wat eigenlijk? Spaart niet, hè. Ook de koning moet iets sparen. Ja, zeker. Ja. Tot, wie lang duurt het? Dat zit hij geshoord had vanmorgen. Een uur of 3. En dan nog maar half. Dat scheelt de koning 3 uur. Dus, snel gerekend. later. Nee, eerder. Eerder, wie laat wordt Gerrie? Vanmorgen om 5:30. En dan nog achter ons staan, hè? Ja, maar we zien ook op zoek, hè. Ah, goed. Zit je blij dat Chris staat? Ja, hartstikke. Ja, van geweldig toch? Om eens live mee te maken in plaats van een televisie. Ja. En het is een schone koning, dus Ja, schone... zeker. En die koningin dan. Maar ik zwaai ook op Constantijn. Wat is tegen televisie toch? Televisie is schoon, maar dit is schoon. Dit is schoon. Hey, veel plezier. Ja, dank je daar, Gero. En dan blijf ik kijken naar TV11, hè. Ja, zeker. Doen weer. Ik heb volgens mij het Limburgers ontdekt. Dus zijn deze dames vanmorgen vroeg vertrokken vanuit Limburg om hier te komen kijken. Dames, mogen ik even volgen? Tuurlijk. Je komt uit Limburg toch? Ja. Hè? Ja, maar zulke Limburgers die hier op bezoek zijn vandaag. Ja. Nee, hè? Keer, hè? Jaarlijks uitstapje. Ieder jaar komt je hier. Jaarlijks uitstapje van ons. Ja. Van Lottem. Lotte bij Horst. Ja, bij Horst, ja, klopt. Ja. En enthousiast over de plaats. Ja, leuk. Ja, nou een goede plaats. Ja. En wie laat zich vertrokken? 8:45. Oh, nog een kwartiertje, dan zijn we nog. Zoiets. Ja, zoiets. Veer komen neer doet Lotte. Dat weet je al. Ja, maar zoveel verder is het dit weer. Hey, spannend weer, hè? Toch? Met zo'n zieke plek, het zal alles zijn, hè? Ja, we hebben Het de koning een baard of het de koning geen baard? Nee. We zullen het zien. Denk het niet. Dat kent ze ook van die hoe het zijn, hè? Ja. Wat is ze geschoten? We gaan erop letten. Ja. Schone dag wel. Dankjewel. Treden zij hier als eerste naar voren in deze koninklijke stoel. Het regiment van Vrijheid gaat het in de jagers en het regiment in de jagers van kolonel de jagers de Beus. En zo blikwerpend op het lange deel van het verhaal is het een compacte stoet, dus het komt... Ja, voor ons, we staan hier in het Turent, of niet, joh? Ja, we zijn in afwachting van de koning natuurlijk. En we gezien hier het torentje. Waar natuurlijk in heel Nederland geregeerd werd, hè? Dus de werkkamer van meneer Rutte persoonlijk. Ja, we gaan even naar Olaf toe, want Olaf is in zijn eigen werkkamer. Hij staat op dit moment bij Joling. Van Olaf. Ik heb leuke beelden.
Ja, top, genieten. Het is geweldig weer en we zijn uitgenodigd hier door Harry Mens voor een lunch. Maar we hebben alles goed kunnen zien, de hele optocht en alles erop en eraan. Het ziet er fantastisch uit. Dus, Wat is het gesprek van de dag vandaag? Is dat erbij? Nou, dat denk ik wel. Maar die baard is ook een beetje oranje, dus dat komt wel heel goed uit voor de Oranjes. Het is een beetje blond oranje en ja, ik snap niet dat mensen er allemaal zo ontzettend druk mee zijn. Het is lekker makkelijk, dat je niet hoeft te scheren. Het is fijn hoor. Oké, fijne dag. En ik gaf u al eerder, vanochtend, het begin van de middag gaan, dames en heren, dat zelf mag bepalen waar hij zich bevindt. De leider van de stoet, kolonel der Koninklijke Marechaussee, Buitendienst Wassenaar, stalmeester van Veilemaarster de Koning, veelal in de buurt van de glazen koets. Dat is ook dit 12 van mevrouw van Iederkingen, rechts en links de luitenant-kolonel. Wij zijn een petitie gestart en dat gaat over bruto nationaal geluk. Dat we graag willen dat de politiek gaat sturen op bruto nationaal geluk in plaats van alleen maar bruto nationaal product en groei en winst. We willen graag dat iedereen gelukkig is. Nieuw-Zeeland doet het nu. Die hebben geld vrijgemaakt om echt daar op te sturen. En Bhutan doet het ook. En wij willen zo graag dat Nederland het derde land wordt die dat gaat doen. Het is wel een mooie dag om dat te doen, hè? Ja, nou dat vonden wij nou ook. Een mooi zonnetje, het ziet er heel gelukkig uit. Ja, en ik vind zeker geluk, dat ontbreekt wel bij de Nederlanders, denk ik. Daarom, ik denk van wel. Ze vertellen allemaal dat we gelukkig zijn, maar de meesten zijn dat dus niet. Nou ja, ik weet niet of het de meeste zijn, want we staan wel op nummer 5 van de gelukkigste landen ter wereld. Maar als je ziet hoeveel mensen er eenzaam zijn en hoeveel mensen er ziek zijn, dan denk ik dat we toch ook heel goed moeten kijken hoe we als Nederland daar op kunnen sturen. In plaats van alleen maar winst, want we hebben het al hartstikke goed, de meeste. De meeste, ja. De meeste en de meeste mensen, het ligt niet altijd aan inkomen, hoe rijk je bent, maar het ligt eraan ook of we kunnen sturen op geluk, dat we naar elkaar omkijken, dat de eenzaamheid minder wordt. Nou ja, allemaal dat soort dingen, want... Dan zijn in ieder geval die 15.000 bejaarden heel blij mee wat hij nou zegt. Ja, absoluut. En Ja. sowieso kunnen we werken aan nog wat meer geluk. Ton is sowieso heel erg gelukkig. Ja? U lijkt me ook niet bepaald ongelukkig. Nee, maar daarom ben ik in de positie en zijn wij in de positie. Wij willen echt van welvaart naar welzijn. Ook Ja. allemaal weer gelukkig, zie ik. Ja. Maar wat nou leuk is, Nou? kijk, we kunnen deze vraag voorleggen aan de koning. Die komt daar aan Ja. met de koets. Ja. En we staan er 2 meter vanaf. Ja. hè? Ja, Zullen u we moet een even stop koning. doen? Ja, precies. Ja. Dat gaan we nu doen. Dat kan beter, hè? Dat kan beter. Goedemiddag. Fons, we hebben de koetsverwijzing komen naar jong. We hebben de koning horen spreken. Het gaat allemaal de goede kant op. Hè? Koning met baard, hè. Wel oranje, hè? Ja, een beetje rossig. Een beetje echt zoals dat hoort bij die oude heersers. Een beetje barbaar rossig achter. Maar een klein beertje, net niet groot. En hij heeft ook gesproken. Wie een echte koning. Troonrede, positief. En ja, of dat waar is of niet waar is, dat weten we niet. Hè? Want ieder jaar is er wel gaat hoe we achteraf van denken van, wat was dat? Maar één ding. Hij noemde even de 75-jarige periode dat we in vrijheid leven. En daar had er gelegen. Dat vind ik wel fijn. Ja, en we zijn bevrijd door onszelf, of niet? In ieder geval hebben we nu sinds het niet geen oorlog meer. En volgens mij gewoon weer niet bij die bevrijding toen. Maar het gaat zich wel een vrij mens vullen. Hè? Dat kan. Dat is een kwestie van mentaliteit, Ton. Ik voel me wel een vrij mens ook.
Ik ook, en ik ben blij dat we zo'n schone koning hebben en zo'n echte knappe koningin, dus wat willen we eigenlijk? Maar het wordt overigens niet het gouden koetsje, het wordt het glazen koetsje. Het gouden koets die werd gerestaureerd op dit ogenblik. Ik had eigenlijk gedacht van een koningshuiskenner wie steeg, dat ze dat wel eens geweten zouden hebben. Dat wist ik dat die gerestaureerd werden, maar ik ging eens kijken of u dat ook wist. En de controle heeft gewerkt toch, hè? Ja, hij weet inderdaad dat de koets gerestaureerd werd. Maar voor ons we hebben nog heel veel te doen, jong. We moeten nog het gaan doen nu. We gaan het Limburgs volkslied zingen. En dat gaan we in de Kamer doen. Dan vrees ik het ergste. Dan denk ik dat TVL even uitgeschakeld werd. Zoals het weer twee beginnen te zeggen. Weer zingen niet, wel laten zingen. Kijk. Ja, dus eindelijk zijn we in het geboel van de Kamer. Ik moet zeggen dat de entreeton, als dat het voorbeeld is van hoe het land geregeerd moet worden, dan is het wel een behoorlijke chaos. Dan kan hier nog wel een inhaalslag gemaakt worden. Ja, maar ze zijn er aan het werken en de wet is het dit jaar niet, kunnen we dat dan aan jou. Ja, maar weet je wel, nog getypte lijstjes ongeveer. Om 100 man binnen te laten is natuurlijk niet echt modern, niet van deze tijd. Eerst nummer van deze tijd, maar ja. We hebben nu inmiddels een uur gewacht en zijn binnen en laten we gaan kijken hoe het is. Hier is nog een beetje receptie aan de gang van de Prinsjesdag achter ons. Dus u is dat het kiesrecht enorm geactiveerd werd. Het recht van vrijheid werd er erg benadrukt. Ja, maar dan moet ik weer naar binnen. We hebben een oranje bandje, dan moet een persbandje voor. Ja, dat is helemaal zo. Ja, dan kom je niet dadelijk maar een broodje half om of je dat maakt. Verschil moet Sintel. Maar dat is een broodje half om eigenlijk. Ja, een broodje half om, dat is eerst een dekant en dan draait ze om en dan is het eruit. Nee, dat kan niet. Als de helft op is, is het op. Ja, dan draait ze om. Dat is net geen broodje meer. Ja, maar dat mag niet zo. En een lekker glaasje wijn erbij, dus ik kom niks te kort. We zijn zo weer terug. Broodje half om. Hoe hebt u naar de troonrede geluisterd, meneer Asscher? Hebt u het idee dat er nog wel oppositie te voeren valt? Nou, niet tegen de troonrede. Ik vond het best een mooie troonrede. Maar ik mis natuurlijk ook dingen. En daar gaan we de komende dagen over hebben. Dus. Wat met name? Ja, Maurice. Maurice. Yildau is hier ook in het pand, hè? Yes, sir. Wel even Yildau. Hey Bart. Hey. Goeie timing. Ja, dat is het tijd. Ja, dat is wel goed. Hey, welkom, kom binnen, fijn uitgedaseerd, van harte welkom. Tom, we zitten inmiddels in het werkkamertje van Martijn beland. En dus is hier een hele groep oud-prinsen uit Zevenum, een aantal politici, dus staatssecretaris Ramon Knops en nog wel wat andere mensen. En we wachten even op Martijn totdat er officieel even het woord voert. Van harte welkom in de Tweede Kamer op deze Prinsjesdag, tevens Oud-Prinsjesdag hier in deze Tweede Kamer. We zijn met 75 Limburgers bijeen, zijn er gaat meer geworden gelukkig, maar 75 Limburgers bijeen om de 75-jarige bevrijding van Limburg te vieren. En dan mogen we ook stil bij staan, want we kunnen hier zomaar alles doen wat we willen, dankzij het feit dat we bevrijd zijn. 75 jaar geleden. We hebben een speciale gast, neven natuurlijk de oud-prinsen van de IJzerlijke Cup uit Zevenum. Hebben we natuurlijk ook een hele speciale gast door staatssecretaris Knops. Ziet hebben onze Limburgse staatssecretaris en die zoekt nog her het woord geven. Dankjewel Martijn. Doe best ook oud-prins? Ik ben ook. Ja, precies. Van de voetleers, ik ben ook oud-prins. Dus, en hier zitten heel veel oud-prinsen en partners bij elkaar. Dus dat is altijd mooi om boet het carnavalseizoen toch Limburgers heet ontvangen. Ja, ik zal het kort houden, want ik moet zo nog terug naar het ministerie. Dat waar ik vergeten. We hebben een aantal honderden ambtenaren bestaan die we gaan toespreken, de minister en ik. Dus ik moet het kort houden. Maar ik
worden jullie van harte welkom heten heer als Hegelsums. Ik ben natuurlijk net op de grens van Zerum geboren. Net voor jullie aan de verkeerde kant van de grens. Wij zeggen aan de goede kant, maar goed, dat is al het leuke van carnaval. En wat zo leuk is dat jullie allemaal naar Den Haag komen. Dat is een hele afstand, hè, dus je kunt je voorstellen, elke dag als je deze kant op moet aan de rand van Nederland. Ja, het is wel een mooie stad, maar zo wie het af van Limburg, wat nog veel mooier is. En ik reis wel eens wat als gevolg van mijn functie, want ik ben natuurlijk verantwoordelijk voor de koninkrijksrelaties. En ik zal mijn afkomst nooit verloochenen. En zo waar ik pas geleden op het prachtige eiland Bonaire. De meeste van jullie denken alleen maar vakantie aan. Ik zal zeggen, ik doe daar niks aan vakantie, het is gewoon werk. Maar het is wel een prachtig gezicht wat je er allemaal zit. En ik zou je een klein cadeautje willen overhandigen aan Loes. Die is nou de nevenvoorzitter, begreep ik. Toch? Applaus voor Loes. Als dank voor jullie bezoek hier in Den Haag en om niet te vergeten wat ons bindt binnen het Koninkrijk. Ja. Dat is meer dan je zult verwachten. Dus pak het maar zo uit, dan wil het denk ik wel duidelijk. Ik ben erg benieuwd. Dag, kijk eens hé. Overstekende ezels. Ik dacht dat ze alleen een Zerum zoten, maar ze zien dus ook een Bonaire en ze hebben zelfs verkeersborden. Dus dat is, ja. Vanuit de Caribische delen van het Koninkrijk groeten de ezels van Bonaire CV de Nezelskop. Kom eens heren. Ik heb vorige week voor de eerste keer in mijn leven de koning mogen ontmoeten. En daar mogen ze natuurlijk niet over terugkoppelen voor dat soort gesprekken. Maar omdat we toch in zo'n klein gezelschap zijn, zal ik dat het volgende wel even het middag delen. Ik sprak namelijk met de koningin en ik zei, majesteit, mogen u een vraag stellen? En ze zei, natuurlijk, meneer Van Helvoort. Ik zei, weet je wat u en ik gemeen hebben? Hij zei, nee, dat weet ik niet, meneer Van Helvoort. En toen zei ik tegen hem, we zijn allebei prins geweest. We zijn er wel. Dus, ik pak nu even het accordeon en dan gaan we even het Limburgs volkslied zingen. Eén moment. Ja. Ja. Wat een stem, hè? Ja, dat is gehoord. U zingt wel binnen een mooi Duitse boek spreken. Ja, dat is omdat die tekst niet goed krijgt. Voor het tweede couplet. Heb ze een beetje geen zin zingen? Nee, echt niet. Straks kijken naar de tv op tv. Dat gaan we doen, zeker. Voor een leuke dag in Den Haag. Het gaat hier in Den Haag uiteindelijk om des konings baard. Ja, hij was rustig en hij stinkt er nog altijd. Dus we zijn helemaal op de hoogte. Ik zal zeggen, tot de volgende keer.